wij zijn eigenlijk aan het kijken om bedrijven en particulieren om die zoveel mogelijk onafhankelijkheid te bieden. Gaan we volledig zonder het net kunnen? Dat kan, dat is een mogelijkheid. Is dat iets dat slim of wijs is? Ik denk het niet. Wat wel de bedoeling is van ons systeem dan, dat is dat we zoveel mogelijk het net niet meer willen gaan belasten en zoveel mogelijk onafhankelijkheid willen creëren. Wanneer hebben we dan de onafhankelijkheid niet? Dat is vooral een stukje in de winter. Daar kunnen we dan met het olieplatform gaan sturen en zeggen op goedkope momenten gaan we dat eigenlijk in onze batterij steken en dan kunnen we weer van die goedkope stroom gaan profiteren. En dan hebben we eigenlijk niet, want iedereen heeft vandaag in de winter een groot probleem, er zijn tekorten op het net, behalve 's nachts niet of bijvoorbeeld 's middags niet. En door het feit dat we dan 's nachts die energie kunnen aankopen, goedkoop, hebben we daar een groot profijt aan.